She got 19 points of 20. Nou, kom het zijn jij laatste dag van spelen? I won my last match. Awesome. Nah, get it. Awesome. Zij moet niet I tijd got the Helaas. triple elimination Die kan je. match. Hoor, ik zou conqueren Awesome. reach het zien zij. Toen had ik amper zo'n, ik keer een wit amper zo'n keer snap ik conqueren niet. Toen had ik mijn account amper zo'n $7 gaan lee. Want ik wil mijn naam change commit zij. Ah, Toen had ik weer commit het season einde. Toen zal ik commit, joh, ik is amper conqueren dood. Dat was zo'n 6 man. zo je schuld man. Nou moet ze met die season moest bewijzen. En net als je net. Hoor, je nou net als je net, ik heb mijn duo partner toen je altijd amper zo'n. Want dan 2 squads je krijgt. Al 2 squads je je. Clean. Betalen ay goed to bro. Oei, Nee, die is niggas. gaat dus bij die laatste. Hola boyka. Yo, hola boyka. I'm gonna show you a few moves today, nah? That you didn't see it. Is it fine with you, my guy? Bless it, man. I see you say nothing, so that is the meaning you are bot. You buy your RP. Yeah, you are bot. Dat is respect. Nah, is je computer. Ik zie jij niet, bro. Die man had je hoe is computers, aya. Is die players, aya. Straight praat die man lang. Mijn broer, jangan nou sih nik bo. Ik kan mijn boy kasih ke dood maak menahan kan, aya. Die players ay ni mijn bro, jij sini ay man at op killing feety. Man sad dota. Ay man yun no kasi aja may. No? Ay kom voor jou. Kom man, ik zoek het chicken. Ja, hij chicken 2 niet. Zij kan chicken 22 krijgen, 22-9, dan is het chicken. 22-9, die met pas tot 22-9 en dan wordt het chicken mislat. Eerlijk, kijk dit nou. Volle 100 man. Volle 100 man, jam nou, wit nou. Als je vol, zo niemand het bij de eerste win gaat jumpy. Is niks wil ik killing feet, die allemaal die. Als je zo man. 9, 12, 19, 22, Sierra. Al wat ik hoor is moorden. In die land nou nog. Van Anja Matsuma. Kau India. Change when it was. Come on. Once school dia En dan ik speel moest nou samen die PUBG Goats. one failure Ik speel nou samen met PUBG Goats. Wie zijn het die PUBG goats man? Nee, zij moest man. Nee, wat praat je buta? Jij Owens, waar we aan het die man? Even mijn Die man in fanboys. die building? Even mijn fanboys op YouTube zie zo ah ja. Wat is het? Is iemand die boon die building en Owens? Ja, raak ik op die nigga kan shot tas. Ja, wat is het? Yo, kijk uit op die man die Owens. Wat Ik daar? keer op zie nog niet. Owens, wie het nog eens gericht dat je het hier Gani? Ja, hoe lang is ik al op die gewoon ik het al Gunner het zijn al, ik het al ander Gun op het hier al, die man zijn nog weer Gani. Iemand niet. You know, buddy.
Laat je knock, laat je knock, my guy. Is nog eentje voor hier. Nee, die komt nog wel weer. Nou, dan gaan we nog wel weer. Waar is die kleine? Die is nog Boise Owens. Mannen, laat hulle net vir julle eerste dood skiet. Ja, as ouwe ek praat die mannen. Ek sê julle net, kyk hoe camp hulle. Hulle camp die jong. Ray na yun. Gusto mo mo yun? Alap yun, alap. Owens is Stewie Owens. Mark the location. Met die een. Jy wat doen jy fucking Morris met 'n body. Die man Zambi oor die muur soos weet jy wat 'n prop hulle hier nie. Hy is nou bereid om sy hoor weg te gee van my. Dit so easy. Jy man net so meer. Nou Kan kom jy ek, man of nie? nou kom ek er niet zo, Guy. nou kom ik er niet zo hoog uit. I'm not that guy. I'm not playing with that squad, my guy. You know me. Zo Paul die koud man. Ja. You know me, my guy. Hey, Vitan. We want meat. We want meat. Not holes. Meat. Oh, dat moet ik ziet er helemaal. We zoeken gaten niet. We zoeken vlees. Nee, wait, ik kan me vat mee bro. Ik was alright met wat je zegt wat ik nou weet. Nee, ik zie jou right. En die shit wat ik nou weet. Ja, man. Je gaat bij die wankel uitkomen, man. Ja, dat kom niet. Oh man, die is nog een jong hier, die is nog een jong hier. Weet je man, hij. Ik weet niet waar hij niet. Roep hem. Die is nog een victim, ja. Sprint! Die is nog een victim hier. En... Nou, Victor, hij kan niet zien wat de moorden doen, zo doen die Owens. Hij is daar aan die manschap, man. De kakspon, hij. Ja, nu Kijk hier, wat. Uit de kakken zet ik nou, oké, nee. Hij is een goeie ietsje wat die game nog een 4 had, sap. En nou gaat zo Paul die koud. Oh. Oeh, hij is aan die roem. Wat is hij? Nou hoi, maar waar is die victim man? Ja, nou man. Baas. Wat is het? Sukkel die mannen nog altijd met die vriend van ons. Die Ik vriend zie die een komt weg roep man. ouwe. Je gaat om een 6 times scope schieten op mijn M7. Hij zit lekker te van mij. Waar zij? Come out, wherever you are. Maar bro, kom hier, Walde, laat ik zien. Walde, laat ik kijken wat het is aan. Walde, kom hier, laat ik kijken wat het is aan. Kom naar mij toe. Oké, Walde, wie doet de tip? Ja. Kijk hier. Maak net junior gun. Oh. Amper zoals een boot. Maar weer de shoe Waldo. Maar weer shoe Waldo. Maar weer de shoe. Maar weer, kijk, maar weer de star schieten die altijd Waldo. Maar ga doen het daar, Watch Mita. out. Ga doen het daar, Kazen. Ga doen het daar. Watch out. Ga doen het daar. Nou, zij wil moest nou, ik Ga moet doen het voor... daar, Waldo. Zij wil moest nou, ik moet voor hem intrekken. Ik moet nog voor mij zeker of hij. Asia. Maar ik ga hem nog, ik beloof je, ik ga hem nog. Ja, doet er vandaag een beetje, ik beloof je, ik ga hem nog. Ik promise, buddy. Ja, hé, dat weet toch. Ai, ja, los Waldo. Los Waldo, kijk waar zijn, joh. Ik zie hem bij de trainstatie. Jalla, wel hoor. Dat is maar een rehabilitatiestraat. Ja, man, was ons bang geweest. Owens is bij van die mannen waar die in kwam.
Jaren speel ik mis. Ja, no Jiba man, ali man, ay ana man gaan niet terugkomen. Allah gaan maken liever si bootje op. Allah gaan maken bootje liever de woda. Waaruit dan moet nummer 4 gebeuren? Why? Ouwens, nee man, die is guy goed van die jongens man. Die mannen gaan dood, ja, loot, alle loot is die dingen gaan dood. Als je loot verloren, shit, ja. Mannen maakt me naar van die game, man. Nou zelf je hem naar maken, is jouw job om voor een freak te maken. Weet je wat je kan doen bij die Jay Wichan? Jay Wichan, ik is je op de game voor de lessons te leren, ouwens. Eerlijk, ik geloof aan. Ja, maar zien, hij is een konker wat hij apparaat. Wosh! Ouwens, ik zoek M416 loot, man. Eerlijk. Vannacht. Like no dadelijk. Yo, kijk, waar is die man nou? Yo, laat honger, ouwens. Dus hier een nigga van een gram clean. Oh, Waldo, jij had hij dan opgemaakt. Ah. Oh. Ja, die mannen willen mon, die mannen zien waarom praat ik die mannen slecht. Maar die mannen willen mon. Ja, ga ik. Als je uitdapt op jouw keuze, ja, Waldo, je wie hij. Ik maak wel een zat, ja. Wie hij is, Waldo? Je hebt die of wat? Ik maak je een loot, buddy. Sei. Wat zei zo? Wat zei? Zei, wat kraai, zei. Zei, wat? Ani ato pun, ya kau tama ni ato, kom zei, muni opi. Nah. Oh, bawa dia berat terus barang ini berat, betul. Wat? Alles uang. Waldo, jij lijkt paraat in die bots na. Ik like zelf lekker middeltijd in zo'n die bots. Die ene Caribi, zit zo mee gaat hem nou kwaal. Hij is daar bij jou. Dan die rechte players weer, als die rechte players komen maar op je hele teammates. Help! Ja, Waldo. Help! Jij gaat bereiken op die game en je laat shooten, zie je daar. Wat die man? Nee, eerlijk, jij gaat bereiken op die game. Anders may ba di ni iya man din ka sa abri win kalanti. Dollar bills, ja. Yo, wat een lege tik. Wow. Waarom heb ik wel gejaagd? Waarom wordt gejaagd van die? Nee, is die wankeltjes maar toe? Nou, kijk die wankels van Yo, je wat je aan hier man. Wat aan Aya? Ah, zijn nog. Zie je man, ik kijk wat Ali. Awan jala bici ke kan rijden. Ala wat je mast, ja. Ik zou bisa may sit sabi. Dat kan weer baraatje mee bro. Haal je wel mooi. Many man. Fucking jongen, nou kom shit op hem.
My bro, ik is Spider-Man. Many men. Who's that above me? Blood on my eye, dog, and I can see. I'm trying to do my best in the pit. It's alright, many men. Many. Yo, Shakari in the pot. Respect Fight killer on. man, gewoon ja, alles. Ik het squat tegen. I'm looking down, have mercy on me, have mercy on me. Don't look down no more. Have mercy on me, man. Step on me, Lord, I don't care. To this guy no more. Have mercy on me, have mercy on my soul. Don't take my heart no more. Ik kom voor jou. Ik kom voor jou. Ik maak je dood. Ik ga nou kom, mijn lood. Ik weet wat je is. Wat je zij gaan nou zakken. Ik weet dat zij gaan nou flik mij bra. Wie zei hoe om naartoe te gaan? Barbara gaan zij kasi wat Kimpe zo mij kan. Yo, wat Kimpe man als we jong bij school jong. Weet dan gewoon door, die is ook het beste. Hallo, weet dan ons je beste. Kom ooit, dus spat. Ja bro. Ja, ik Dus maar, man, het voor de school. beste. Ja, je zou nog een freak man. Kom maar weer nog een jong. Wat je zei, my guy? Wat je nog piek? Wat je nog piek? Piek, my guy. Ik doe je wel piek. Zij kan me spiek op mij, op je man. Te low. Je jump. Ik weet om je. Ja, je lagi bro. You lagi. You peek again? You peek again, my guy. Kaya, awan ko ya, play by school man. Oos het aan een... Klik apart, ik kom maar right. Oos het bisa mo oorlog. Ik is bisa niet om te kalmeer, man. Nou, jala ko ya, mo kom maar ini. Plus, ini ik skik man. Wat van... Ja, wanneer zo'n Oos is het? Hier kom nog man hier. We gaan nou veel gekocht tegen. Nee, joh. Nog een naar je. Is je nog een jong? Vai Leon, come. Come vai Leon. Die jong. Jongen, nou, je ziet me aan elkaar die rivier. Oh, daar jullie wat praten voor jullie. Was nou op pad steken op pad. Was een steek op pad naar jou. Waldo. Yo. Waldo, was het jij wat nog praten dan hier niet, Isen? Of wat? Nee vriend, nee. Mana, je zit Afrikaners hier op mij. Je zit Afrikaners op mij. Oos is nog sterk op pad. Je zit Afrikaners op mij. Maar trouw man, je zit Afrikaners op mij, is 4. Dus ik heb 2 of 4 denk ik man. Ik hoor hem. Niet nog een way. Kom. Wat ben je? Je komt maar Karo. Nee bro. Hij is goed. Gaat er een Ik fucking Kim, die man mee bro. Die man houdt die dieren dood, ah ja. Oos is steek op pad. Yo, kijk hiermee bro, die man houdt die dieren dood. Mijn bro. Nou wil die man stilstaan, dat die hoor wat de man doet. Huh? Niet wegloop nou niet. Ja, je hoor, aan kom mijn mannen. Fucking vrouwen. Weet je weer elkaar op een dag, maar ik elkaar ook erin.
Mini man. Weet jullie mannen van alle bot samen, jong. Weet jullie mannen van alle bot zie samen, jong. Die mannen hebben nog niet zo garage hier, het was een shoestalie. Dan word die mannen kan elkaar uitkimp. Asa yung banan na isa? Die mannen van alle bot zoek samen. Wees dood, ouwens. Maar wie zoek jullie naar hier zijn? Sien ze dus, hoe komt zij die goud is? Wie? Come on, white man, the goat. Nasty vibes, white. Nasty vibes, white. Oké, mannen. Als jullie daar makkelijk loot goed zoeken bij mij, kom hier. Want ik ga naar mijn M7 drop. Want ik is niet meer lessen dat M7 is. No is alright. Was wel over jou goud. Dus kom maar in lobby en Owens, lobby. Owens, los niet mijn kar, man, alsjeblieft, man. Wat is jouw kar? Ik weet waar mijn vehicle is. Wat is jouw vehicle? Mijn kar, mijn broer, ja, ik go. Mijn vehicle, nee, ik kijk, hij is kijk, ik weet niet, hij is shit. Hij is nog wel wat mensen zien, hè. Hier is ik. Keluar anak macam si panas sedang dia pergi. Jasas mana ke you kom di dang. Watch out! Watch Stop out! nou, ko stop jay. Watch out! Hoe nou ko stop jay? Maar ik wil hem van Ko stop Pierre. jay. Ik wil hem van Kom maar Pierre. naar Hij is aan, hij is aan. Watch out! Ja, sino stampen hij man, verrega. Kom maar nog Bra, jong. wie is jou boot mee bro? Help! Loop, loop. Hij is bootje. Wai awans. Yala jam mai mana munir raselijk. Hey makas met anak 15. Awesome. Thanks. Sociaal bootje. Nee man. Jaren mijn boot ik laat die boel reag met dan gebruik koekie. Oh, met dan is nog hier. Kom maar Jano kwaad. Sociaal willen met bootje. Kom maar kom maar. Niks om mijn kaart te doen, Aya. Wat je moet fucking extended mee. Als ik. Help! Sniper. Yo. Maar je ziet, ik heb mijn kabel gesnikt. Rommel. Ja, kijk hier. Kijk hier, hij daar jongens scores op mensen. Ik nog een knocker, hij 2 jongens. Er was nog eens, ja, nog eens een klomp snipers tussen alle jong. Ik heb ook al dat die van hier van alle 2 nog gekregen. En hij wat ik omgereden. Nee, er is niemand omgereden, nie man. Ja, die man gewoon killing feet aan omrijden. Awesome. Jongen, het is van die. Thanks. Aan de high-kant Ja, afgesnakt. Awesome. Boeta, Thanks. er is niemand omgereden, nie boeta man. En laat je ik al 2 kills op hier man. Jongen, het maar hier gesniped zo, Paul. Zien ze.
Aso ja, broer. Waar, man? Aso, zoom niet. Aldo, zoom niet. Ik zit bij jou. Waar? Hij was er weer een keer aan de kant toe. Zit niet daar. Hij maakt zich. Die kom maar jong, Shit. hoesten jong. Een seconde. Vriend, ik laat alleen niet bij mij zo vangen, vriend. Ik maak voor hem bang. Laat hij zijn moed los, joh. Oh joh. Schiet, jong. Ik zie nog, laat hem nog wat halen. Kijk, je geeft bom aan van mij, man. Dat ik die jong bom, man. Ik heb hier nog tijd voor fight, nou. Man. Je bom aan van mij? Je hebt bom aan. Nee, mag je die bom van mij, man. Ja, die hele gooi die bom nog niet bij mij, inderdaad. Nou, liever, die bedoel gewoon one shot. Sniper jong. Hey! Doei. Hier, jongen. Doei, jongens. Kijk hier. Waar doe klimmen met karren? Joh, waar doe klimmen met karren hier? Bij elkaar. Oh. Zal ik van die side tappen doen? Alam mo ni yung chat mo. Sapo jong. Night sapo zo go. Awesome. Awesome. Mijn broer klimmen die karren met broer, ik zie je niet, jongen. Thanks. Nu nog kom lang dingen, man. Chapo is je goud in dingen. Die klimmen die karren door daar. En die blauwe karren Watch out. die staan hier niet open. Klimmen die karren niet. En die karren aanstaan, klimmen die karren. Ik kan nou wacht, ik moet eerst in die karren klimmen, jij niet aan de karren niet. Als ik kan klimmen, dan rij ik. Dat is eerlijk. En sorry als je niet aan is, je boeta. Nee, bro. I'm the driver. Nou, zei je? Oh, ik rij. Nee, kijk die man moet baro. Nee, mijn broer, ik kan machine niet, mijn broer. Mijn broer, wat je tijd nou? Wat je tijd, buddy? 20. Ja, 20. Amper nog 3 minuten. Dank Let's je. fight together. Dank je. Waldo, ja, man. No, man, Waldo, man. No, man. No, man. Choose your own way to go, please, my guy. Je kan niet nog schieten als je weet, als je botsbeter, als je weet. Die players hier niet, dan. Go your own way, Waldo. You need to go your own way now, my guy. I'm really sorry. You're literally giving my show away, my guy. And I don't like that. Kill my Thursday if you don't mind, people. Nah, erg, bra. Tak yung. Boy. Hoi, hoor ik die Awesome. man in de achterkant. Je kunt zo focussen op die andere jongens, man. Je kan niet op die bots. Yo, bots waren... Oh! Nee, die jij. Ai. Awesome. Zien jullie al, want je We kunt are er serieus number maar toen one. ik toeklaar met die met die met. We are number 1.